Hallo, ik ben Talia C. En elke week zal ik in gesprek gaan met iemand die dat een verhaal te vertellen heeft, iets heeft meegemaakt. Het kan ook allemaal heel grappig zijn, want ik ken heel wat grappige mensen. Maar deze week is het niet zo grappig. Deze week laat ik Nathan aan het woord. Nathan was op 22 maart actief als security op de luchthaven in Zaventem. Wat een trieste dag. Maar om eerlijk te zijn, ook al stond België in rep en roer, de mensen die er zelf niet aanwezig waren, zullen nooit ever kunnen begrijpen wat er zich echt heeft afgespeeld. En Nathan komt het vandaag aan jou en mij vertellen. Want het is heel simpel. Af en toe moet je aan iemand durven vragen, hoe gaat het? Hoe pijnlijk de herinnering ook is, het kan andere mensen helpen. Dus deze week vroeg ik aan Nathan, hoe gaat het eigenlijk met jou 7 jaar na de feiten? Wel, check it out. 7 jaar later. Hoe is het met de slachtoffer? Wat zijn de herinneringen? Hoe gaan ze ermee om? Psychologisch, sociaal, relatievlak, etc. Ik heb zoveel vragen. Maar vooral, ik wil begrijpen hoe dat je na zo'n traumatische ervaring, hoe je eigenlijk verder moet. Dus ik ben ook heel blij dat Nathan vandaag hier bij ons is. Nathan, welkom. Dankjewel, Tara. Echt wel, welkom. Ik ben zo blij dat je hierover wilt spreken, want ik weet dat het niet gemakkelijk is. Het is zeker niet. Maar ik weet, als ik eerlijk mag zijn, totaal niet wat er bij jou omging. 7 jaar later, hoe gaat het? Ja, het is toch een belevenis op zich. Het heeft mijn leven zeker en vast een serieuze studie bezorgd. Een soort van aardbeving in mijn leven. Heb ik drastische veranderingen moeten doen. Het heeft toch mijn persoon toch wel wat veranderd. Je spreekt over drastische veranderingen. Op welk vlak vooral? Een van de veranderingen dat ik zeker heb gedaan is op vlak van privé. Het vertrouwen was serieus geschaad in de medemens, waardoor ik toch zeker na de aanslagen toch vooral op mijn familie en mijn dichte vrienden rekende. Daarbuiten was het toch heel moeilijk om terug sociale contact aan te gaan. Oké. En natuurlijk gaan we straks daar ietsje meer op ingaan, maar laten we even teruggaan naar 22 maart 2016. Een dag dat je waarschijnlijk nooit meer zal vergeten. Nee, klopt. Wat herinner je je eigenlijk nog zo? Je werd 's morgens wakker, klopt? En ja. Het is een dag zoals een ander. Want hoe lang werkte je toen al op de luchthaven en wat was jouw functie precies? Ik werkte daar op de luchthaven sinds 2014. Oké. En ik werkte daar als security agent. Als security agent? Ja, klopt. Ik werkte wel met passagiers en paspoorten controleren en dergelijke zaken. 22 maart 2016 was om 7 uur 's morgens een dag zoals een ander. Hè. Je staat op, ontbijt, je gaat naar het werk. Wat had je ontbeten? Wat had je... Oh, Talia, dat is even gelezen. Maar ik denk het gebruikelijke, meestal cornflakes met wat melk. Het moet allemaal heel snel gebeuren, hè? Voilà. Want het is super vroeg. En hoe laat werd je ongeveer wakker? Als ik meestal om 7 uur moest beginnen, dankzij de files die we allemaal kennen, sta ik toch meestal al om 4 uur op. Je woonde nog in Antwerpen? Ik woon niet in Antwerpen meer. Provincie Vlaams-Brabant? Ja. Oké, want Zaventem is ook in Vlaams-Brabant. Okay. En hoe, want je spreekt over files, hoe lang nam het voordat je naar het werk? Hoeveel tijd nam het? Ja, als ik inderdaad op tijd vertrok, dan was het iets van een 20 minuten, 30 minuten, zoiets. Okay. Natuurlijk, als er files waren, duurt het wel langer. Hè? Ja, dus je rijdt, je hebt waarschijnlijk ook jouw lievelingsradio of jouw lievelingsliedje opstaan. Weet je nog welk het was? Nee. Oké, goed. Dus je rijdt naar het werk. Vertel me. Ja, de normale procedure is als ik op het werk aankom, is krijg je altijd een briefing. Begin altijd je dag met een tasje koffie, zoals de meeste mensen. Zonder kun je niet functioneren. Ik weet dat, en dan voor jezelf. Voilà, en dan vertrek je zelf naar de luchthaven eigenlijk. Dus ons bureau was buiten de luchthaven en dan werden we naar de luchthaven gebracht. Oké. Dus, en wat
ja, jullie worden gebracht naar de luchthaven. En is dat dan Ja, dat is gewoon door de plaatselijke chauffeur, iemand van ons bedrijf, dat is mijn beurtrol, wordt dan uitgekozen om eigenlijk die dag chauffeur te spelen met de wagen van het bedrijf. En dan worden we eigenlijk gebracht naar de luchthaven. Maar dat was nog geen kilometer ver dat we waren, dus eigenlijk was het een soort van luxe dat we al kregen. En hoe was de sfeer? De busje dan? Hoe was de sfeer? Ja, de sfeer was, sommige dagen was het goed, sommige dagen was het wat rustiger, omdat het zo vroeg is. Hè. En die bewuste dag, hoe was het dan? Wat weet je nog? Op 22 maart 2016, jullie worden gebracht naar de luchthaven. Wat was de sfeer? De sfeer was goed, hè. Het is een werk gelijk een ander. De meeste mensen die daar ook op die tijd werkten toen, die werken ook heel graag. Dus dat was toch wel een soort van minime enthousiasme, zal ik maar zeggen. Ja. Het is natuurlijk vroeg, hè, dus het blijft een ochtendshift. Maar wat daarna gebeurde, had niemand natuurlijk verwacht. Hè. Je werd afgezet, je gaat binnen, je stapt binnen in de hal en dan? Ja, en we maken direct documenten klaar die we nodig hebben. En meestal op dat moment vlieg ik er gewoon direct mee in. Direct zoals ik had gezegd, paspoort controleren, met de passagiers praten, zien dat alle documenten in orde zijn. Dat was om 7 uur? Ja. Dus je komt aan, je moet daar om 7 uur staan, of is het een kwart nadat je staat, want je begint om 7 uur. Moet je om 7 uur al buiten bij het bureau zijn? Of moet je om 7 uur in de hal zijn? Nee, dus we beginnen om 7 uur. Dat wil zeggen dat we meestal daar effectief ons werk om 7 uur beginnen. Aan de luchthaven zelf. De afstand van het bureau naar de luchthaven is enkele minuten. Dus ik doe mijn werk aan de check-in en tijdens het werken zelf is er ineens een ontploffing uit niks. Je verwacht het niet. Het enige wat ik hoorde was een luide knal, een groot lawaai. En wat ik me eigen daarna ertussen herinner is heel vaag, maar ik stond terug recht en ik weet dat iedereen op de grond lag en het dak bij wijze van spreken naar beneden gevallen was. En ik wist direct op dat moment wat er gebeurd was. Maar op het moment dat je die luide knal hoort, wist van oké, ik weet er is gebeurd, of nadat je echt iedereen op de grond ziet, is het dan pas? Besef is vrij snel gekomen. Dus de knal was dus de bom die afgegaan is. En daartussen, tussen het rechtstaan en de bom is afgegaan, weet ik niet hoeveel tijd is gepasseerd. Maar ik weet wel toen ik recht stond, dat ik inderdaad zag dat daar ravage was. En om dat alleen te zien, en de geur ervan, en de mensen, de slachtoffers, die al of niet hebben overleefd, om dat toch te zien, direct instinct wist van, oké, deze aanslag, die is geen mechanische fout, geen kortsluiting, deze is een mens dat een ander mens iets aandoet. Daarna is er een kleine knal geweest, en die kon ik niet plaatsen. Achteraf heb ik gehoord dat dat blijkbaar nog een tweede explosie was, maar die kon ik niet plaatsen, omdat één, mijn gehoor was ook niet 100% op dat moment. En tweede, je zit zo in de war dat je denkt van, oh, misschien is dat nog een of ander elektronisch toestel dat door die aanslag misschien ook nog in brand schiet. Maar het is zeker en vast heel duidelijk dat dat een bom was. Dat is geen twijfel mogelijk. Het heeft zo'n effect op je lichaam, het heeft zo'n effect op je oren, op je geur, dat je weet, deze was een bom. Welke geur is dat? Dat is brandende geur. Ik vergelijk dat een beetje met een lasgeur, een geur naar rubber, verbrand vlees. Dat zijn al die geuren wat samen. Die worden ook wel getriggerd, na zoveel jaren later. Die geur blijft in mijn lichaam. Als ik iemand zie lassen, of als ik gierende banden
horen trekken, die geur doet mij altijd denken aan 22 maart 2016. Je zei ook van het effect op jouw lichaam. Wat was dat effect? Er zijn 2 effecten. Sowieso heb je de adrenaline. Je hebt adrenaline daarna van wat er gebeurd is. En door de bom zelf komen er zijn projectielen in de bom gezet. Waardoor er projectielen wegvliegen die zowel schade kunnen brengen aan je lichaam, waardoor je krasschade hebt, wonden echt in je benen van die projectielen, want die worden met zo'n snelheid geschoten dat is gelijk een kogel uit een geweer. En dat kan zodanig gaten achterlaten, brandwonden achterlaten van de explosie dan nog eens, zeker als je dichter bij de explosie stond. Het heeft catastrofale gevolgen. Dat is echt... Weet jij ongeveer hoe ver of hoe dicht dat jij van de eerste explosie was? Ik stond vrij dichtbij. Meters? Daar heb ik geen idee van. Nee. Ik weet gewoon dat ik naar rechts keek op een gegeven moment. En dan weet ik dat ik een ploffing hoorde. En dan wist ik direct van, oké, dit is niet goed. Ik stond ook niet meer op dezelfde plaats waar ik ervoor stond. Dus wat ik denk is dat ik toch een stukje mee weggevlogen ben. Maar ik zeg, door dat mee te maken is het niet meer zo... je weet bepaalde dingen niet echt. Nathan, ik kan enkel zeggen, ja, ik kan erin komen, maar ik ga nooit ever kunnen begrijpen wat je eigenlijk mee hebt gemaakt en wat er is gebeurd. Je spreekt over, als ik nu piepende banden zie wegrijden, of hoor wegrijden, en die geur, dat je denkt aan de explosie, right? Je zegt van lichamelijk, dat soms af en toe word je alweer getriggerd. Wat zijn zoal nog andere symptomen of andere momenten waarvan je denkt van, dat doet me terugdenken aan 22 maart? Voor mij persoonlijk zijn het vooral de onverwachte momenten. Iemand dat een bord laat vallen. Dat kan heel simpel zijn. Iemand dat zelfs een vork laat vallen. Het kleinste geluid dat ik niet verwacht, schiet u altijd wakker. Schiet mijn lichaam ook altijd in actie. Een soort van verdedigingsmechanisme. Het onverwachte is voor mij het meest opwekkende om mijn trauma dat ik heb ervaren toch terug even naar boven te halen. Nu heb ik het veel minder dan vroeger, maar het blijft toch ergens in uw lichaam zitten. Oké, sorry dat ik jou terug moet meenemen naar die tijd. Maar de bom gaat af. Right? En neem ongeveer 5 minuten ervoor. Wat was je aan het doen? Ik weet dat het is 7 jaar geleden, maar 5 minuutjes ervoor. Was je met een passagier bezig of was je met een collega aan het spreken? Wat was het? Wat ik inderdaad heel goed besef is dat ik met een passagier bezig was. Hoe komt het je dat zo scherp is, dat je dat echt helder weet? Het is heel helder, dat is heel helder. Waarom? Omdat ik weet dat ik op een gegeven moment met een passagier bezig was. Dat was een vrouw. Ik was bij een vrouw aan het interview. En op een gegeven moment stond ze voor mij. En dan ineens niet meer. En die besef... Hoezo? Omdat dit is 5 minuten voor de bom. Dus het werk is op dat moment eigenlijk een ander. 5 minuten na de bom is het een heel ander scenario. En ik weet heel goed dat of ik nu recht stond of al recht stond, maar ik weet heel goed dat het eerste dat ik dacht was, waar is die vrouw gebleven? Die stond voor mij en waar is ze nu? Waar was ze? Dat weet ik niet. Maar wacht, dus ze stond voor jou en ze is niet weggegaan of zo? Nee. En de bom gaat af en die vrouw is er niet meer. Zoals ik ervoor had gezegd, het was een ravage. Passagiers liggen op de grond, bagages liggen op de grond, infrastructuur valt naar beneden. Ik weet niet, lag die vrouw op de grond, tussen de mensen, dat ik eigenlijk 1, niet zo goed kon zien en 2, ook doelbewust niet daar naar keek, om mijn eigen wat te beschermen.
of 2 is weggeblazen door de bom en is ergens anders terechtgekomen. Ik ken ook mij haar naam niet meer herinneren. Ik weet dat ik haar paspoort heb gezien, maar door die omstandigheden kan ik haar naam ook mij niet meer herinneren. Dat zijn een paar dingen dat zo donker gat zijn in mijn geheugen. Is dat nu ook iets dat veranderd is? Bijvoorbeeld, je zegt van 2 opmerkelijke zaken heb je gezegd. Namelijk 1, uit angst en heb ik eigenlijk niet echt durven rondkijken, terwijl je als security toch heel wat mensen mee naar buiten hebt genomen. Daar gaan we zoiets op teruggaan. En dan zeg je nu ook van, ja, ik heb haar paspoort gezien, maar ik weet haar naam eigenlijk totaal niet meer. Is dat nu iets waar je wel enorm op let als je bijvoorbeeld een pas in je handen hebt of je hebt een paspoort, is dat iets wat je zoiets hebt van, ik ga dit onthouden, want you never know what can happen. Ja, dat is inderdaad iets dat ik heb gemerkt na de aanslagen. Zeker als ik na x aantal tijd terug in de luchthaven werkte, ben ik ook veel strenger geworden. Ook naar mezelf toe, voor mijn eigen veiligheid. Maar ook naar de passagiers toe. Onbeheerde bagages. Ik zag dat direct. Daarvoor was dat, je liep er voorbij en je dacht, iemand is dat vergeten, iemand is een koffie gaan halen. Nu zag je dat direct. En ik maakte de passagiers direct attent op. Ik zocht direct actief rond van wie is die bagage. Ik liet politie komen. Dat waren allemaal maatregelen. 1, vanuit de luchthaven kwam die maatregelen ook. Maar 2, voor mezelf deed ik het ook. Passagiers hun naam onthouden deed ik nu niet per se. Maar wat ik wel deed is de passagier zelf onthouden. Dus zijn gedragingen. Hoe staan ze in de rij? Hoe acteren ze? Hoe gedragen ze zich? Dat was voor mij een hele grote verandering. Dan daarvoor was ik er niet zo mee bezig met wat de 10e passagier in de rij eigenlijk aan het doen was. Ja. Wauw, je bent gewoon terug naar de luchthaven gegaan, want de meeste mensen, als ze zoiets meemaken, ze gaan niet meteen terug naar dezelfde plaats. Ook al moet je dat eigenlijk wel doen, want ze zeggen altijd, als je als je aan het leren bent hoe dat je moet fietsen, je valt eraf, in principe moet je er terug, zo snel mogelijk, erop gaan, zodat je je trauma verwerkt. Dus je zegt, ik kijk rond mij, maar ik kijk bewust niet rond mij heen. Wat bedoel je daarmee? Ik denk dat het een soort van verdedigingsmechanisme was. Het was bewust onbewust. Ik denk dat mijn lichaam zoiets had van... Nathan, deze wilt je niet zien. De geur... Wat precies wou je niet zien? Helaas heb ik het ook gezien. Maar wat wou je maar wat ik niet wou zien was de slachtoffers, de gruwel dat aangedaan was. De baby's die misschien op de grond liggen, want er zitten families tussen, er zitten gezinnen tussen die daar met baby's zijn. Mensen gaan op reis, als mensen gaan... We hebben zo weinig vakantie in ons leven, mensen gaan eens een keer op vakantie, dus dat is niet alleen maar volwassenen, daar zaten kinderen tussen, er zaten baby's tussen, er was zelfs een speeltuin daar op de luchthaven, speciaal voorzien voor kinderen. En mijn lichaam wist ergens van, nee, dat wil je niet zien. Deze gaat te traumatisch zijn. Dus ik ben in automatisch piloot gegaan en ik heb doelbewust niet naar de grond gekeken. Maar jouw job heeft jou wel verplicht om elk hoekje van Zaventem, in principe, om elke steentje om te draaien, elke hoek te checken wie daar zit. Dus het moet waarschijnlijk wel een immense rol conflict zijn geweest voor jezelf. Je bent mens, uiteraard. Maar op dat moment ben je eigenlijk ook wel een security. En jouw job is ervoor zorgen dat je secured, dat je mensen aan een veilige plaats brengt. Nu, de eerste bom gaat af. Je hebt het nog niet door de adrenaline, zoals je het zelf zegt. Maar eigenlijk was jij zelf ook gewond. Klopt? Ja, dat klopt. Dus ik ben in automatisch piloot gegaan. Er is niet veel bij nagedacht geweest. Ik stond ook het dichtste bij de uitgang. Maar ondanks dat heb ik besloten om toch nog mensen te helpen die ik op dat moment wel zag. Wel op een bepaalde ooghoogte, dus ik keek niet naar beneden, maar mensen die zelf recht stonden, mensen waar ik ook contact mee had, die probeerden te helpen. En het eerste wat ik dacht was, en dat was ook ergens een veiligheidsaspect, we moeten niet zo snel mogelijk weg. Want ik dacht, dit is niet het einde. Ik dacht, hij gaat er nog iets volgen. En dan heb ik ook zo snel mogelijk proberen weg te gaan. Mijn collega's mee. Ho.
Je wist dan, of je had het gevoel van er gaat nog iets volgen. Maar daarjuist zei je van de tweede bom ging af en ik had niet meteen door of het een tweede bom was of wat er aan de hand was. Pas erna ben je te weten gekomen dat het eigenlijk een tweede bom was. Klopt. Ik had geen gevoel van een tweede explosie. Ik had een gevoel dat ze nog met Kalashnikovs gingen binnenkomen en het nog gingen afmaken. Waarom had ik die gevoel? Omdat we allemaal weten, niet zo lang tevoren zijn er aanslagen geweest in Frankrijk. En dat is het eerste dat door mijn hoofd ging van, oké, deze is een aanslag, dat weet ik. Maar de mensen die het hebben overleefd, die gaan eens niet binnenkomen om het af te maken. Dat was het enige wat door mijn hoofd ging. Talia, ik weet niet waarom dat door mijn hoofd ging, maar dat was het enige waar ik aan dacht. Wij moeten hier zo snel mogelijk weg en de mensen die ik kan meenemen, moet ik meenemen. Naar waar? Zoals je zegt, er kunnen nog altijd mensen binnenkomen met allerlei soorten geweren. Dus naar waar ga je naartoe dan op dat moment? Goeie reflex, maar naar waar vlucht je? Naar de uitgang, naar de inkom, toiletten, waar? Ja, de locatie waar ik was, heb ik direct naar de uitgang gevlucht. De uitgang was ook niet zo ver van mij. De uitgang was ook volledig uitgeblazen, dus we konden eigenlijk gewoon door de ramen stappen. Maar ik heb wel de meest tactische weg gepakt. Dus ik ben speciaal een beetje rondgegaan langs achter, zodat we toch een soort van dekking hebben. Omdat ik gewoon dacht van, ze gaan van die kant komen en ik moet zien dat ik naar die kant ga. En dan ben ik eigenlijk samen met nog enkele mensen naar de uitgang gedaan, dichtstbijzijnde uitgang. Dat was geen nooduitgang, dat was gewoon een uitgang. En daar stonden politie en andere mensen om ons alle op te wachten. Heb je enig idee van het dodental? Dat is mij ontglipt. Dat is niet erg hoor. Ik bedoel, je zei daarnet dat je probeerde om vanuit hier te kijken en niet naar onder. Nee. Dus deze vraag, hopelijk is die niet overbodig, maar heb je doden? Heb je lijken gezien? Zeker vast. Dat is niet te vermijden. Hè. De locatie waar ik was, om dan vandaar naar buiten te lopen, ja, iedereen ligt daar op de grond. Hè. Valiezen liggen op de grond, je moet daar overstappen, je moet daar langs gaan. Ik weet zeker dat ik ook doden heb gezien, helaas, slachtoffers heb gezien. Maar ik weet zeker ook dat mijn geheugen het ergens onderdrukt heeft. De geur alleen was al dramatisch genoeg. En om de levende slachtoffers te zien, dus de overlevens, dat was voor mij ook al genoeg. Want die waren allemaal goed gewond en hadden ook wel een traumatische ervaring achter de rug. Ik weet, toen dat ik zelf van de aanslagen hoorde, ik was onderweg van Antwerpen naar Vilvoorde. En ik moest iets gaan doen met mijn mama. Mijn mama woont in Vilvoorde dan. En ik passeerde, ik kwam eigenlijk op Willebroek. Ik passeer Carré. En ik zeg Carré omdat 2016, ik ging nog uit. En overal, er is gewoon rook. En I'm like, huh? Wat is er hier gebeurd? You know, like, oké. En ineens, ik zet de radio op, want normaal, ik luisterde altijd naar Radio Stad, maar na Willebroek. Dus ik denk, weet je wat, we gaan naar M&M luisteren, we gaan eens horen wat er daar aan het gebeuren is. En ineens hoort je, ja, er is juist een terroristische aanval gepleegd in Zaventem. Op Zaventem, de luchthaven. Dat was crazy, dat was insane, want het eerste ik dacht, is mijn broer in orde, is mijn mama in orde, en je kunt niemand bereiken, hè. Je kan gewoon niemand bereiken. Want ineens, ik weet niet wat dat kwam, maar de providers lagen plat. En al de rest is, als ik eerlijk mag zijn, is best wel wazig. Zo, als ik iemand die er zelfs niet aanwezig was, zo ervaren heeft, ik kan me zelfs niet inbeelden hoe dat het gebeurt wanneer je echt bent. Zo, ik begrijp ook wel dat je pas na een lange periode, of na lange tijd, of toch zeker een uur later, pas doorhad dat je in feite gewond was. Want je was gewond. Wat waren jouw injuries? Mijn verwondingen waren niks. Vergeleken natuurlijk. Dat weet ik, maar dat gaan we niet doen. Wat waren jouw verwondingen? Ja, ik had gewoon wonden in mijn zij. We gaan dat niet doen. Nee, niet gewoon.
Nathan, jouw trauma is jouw trauma. En ik begrijp, zeker na wat je hebt gezien, dat dat van jou misschien miniem lijkt. Maar we spreken hier over een fysieke trauma, een psychologische trauma, een sociale trauma. Ik denk dat je het recht hebt om het over jouw verwondingen even te hebben. Dus welke verwondingen had je? Ja, mijn fysieke verwonding was aan mijn dijbeen. Daar heb ik blijkbaar een metalen splinter binnengekregen. Dus ze hebben van alle metalen stukken, schroeven en dergelijke in de bom gestoken, wat deze nog meer ravage bracht. En hiervan heb ik nog de nodige litteken en metalen splinter van in mijn been. Ik had vooral spieren die gekneusd waren en heel veel kleine krasjes op mijn rug van de explosieven. Maar hetgene waar ik het meeste van moest herstellen is eigenlijk mijn mentale verwondingen, de psychische. Het heeft toch wel een hele indruk achtergelaten op mij. Ja. Je loopt naar buiten, je neemt die mensen mee, je ziet de politie. Denk je bij jezelf van, oef, het is voorbij? Omdat jij de politie ziet. Ja. Ik was heel hard opgelucht bij buiten komen. De ontvangst was heel goed. Daar waren mensen al aan het aankomen die ons gingen helpen. De plaatselijke ziekenwagens van de luchthaven zelf kwamen ook vrij snel ter plaatse. De politie was ook vrij snel ter plaatse. Maar omdat er zoveel mensen naar buiten lopen, natuurlijk, is het een en ander chaos. Dus ergens ben je wel blij dat je naar buiten komt. Je gaat naar de daarvoor ziende plaatsen, de evacuatieplaatsen. En dan denk je, wat nu? Waar is de rest van mijn collega's? Je probeert zo snel mogelijk je familie te bereiken. Daarom ook de lijnen zo bezet waren, want iedereen wil zijn familie bereiken. Je hebt een soort van, oké, we zijn buiten, we zijn ergens anders en je begint een beetje een veiligheidsgevoel te krijgen. Natuurlijk, het verhaal was nog niet gedaan daar. Toen we uiteindelijk allemaal verplaatst werden naar een ander evacuatiepunt, omdat het evacuatiepunt waar wij op dat moment stonden, was geen plaats meer voor al de slachtoffers en ook al de mensen die ter plaatse kwamen, zijn we naar een ander evacuatiepunt gegaan. En terwijl we daar allemaal aan bekomen zijn, verzorgd worden door de ambulanciers, dokters die uiterst werk hebben geleverd, brandweer die aanwezig was. Op dat moment komt er ineens politie aangelopen. Een groep politie daar aangelopen. En het enige wat ze zeggen is dat we zo snel mogelijk weg moeten gaan van deze bestemming. En wat gaat er om in jouw hoofd? Ik ben niet echt aan het volgen als een thriller. Ik weet dat dat niet mag, maar... Ik had op dat moment zelfs niet door dat ik een verwonding had, niet meer. Ik was op dat moment Usain Bolt. You were just like, I'm gonna run. Like, ik was weg. I'm out. Ik was weg. Okay. Want er is niks ergens dan een trauma mee te maken. Wij in een veilige zone voelen. En dan die veiligheid zo weggenomen te hebben. En dat je denkt... Er is al een soort van paranoia. Er is al een soort van onrust. Zelfs in de veilige zone. Maar als je dan de mensen die je moeten beschermen naar u ziet lopen met de instructies van loop weg, dat wil zeggen dat zij denken dat er daar nog een gevaar is voor ons. Dat je zegt, jouw veiligheid. Ik bedoel, het eerste al, jouw vrijheid is ontnomen. Want zij hebben jouw Zaventem gebombardeerd. Ze hebben jouw Zaventem gebombardeerd. Dus al. En dan, jouw veiligheid, dat gevoel. Ik vergelijk het altijd Zaventem, omdat ik er graag werkte. Je hebt, soms win je de lotto en heb je een job waar je met plezier naartoe gaat. En omdat ik daar graag werkte, was het een soort van tweede thuis. Iedereen weet als je een 9-to-5 job hebt, spendeert je heel veel van je leven op je job en minder in je privé-tijd, waardoor eigenlijk je job een soort van tweede thuis wordt. Door die aanslag, zeker de maanden daarna, had ik het gevoel van, zeker als ik terug moest gaan werken, je herkent het niet meer. Je moet altijd teruggaan naar de place of the crime.
Hè? En dat doet iets met je. Je blijft positief na zo'n maanden. Van, we got this, we can do this, hè? We kunnen het aan. Maar ergens achterliggend blijf je altijd wel gewaar dat dat uw plek is, waar dat er iets u aangedaan is. En je moet elke dag terug naar daar gaan. Elke morgen terug opstaan, wetende dat je naar daar gaat. En de eerste paar maanden dat ik daar ging, had ik zoiets van... Gaat er hier nooit iets gebeuren? Amai, de eerste paar maanden maar? Ja. Je bent sterker dan mij, want... Je bent sterker dan mij. Ik had ook zoiets van, iemand moet het werk doen. Hè? Ik wou niet opgeven. Dus misschien onderbewust heb ik het altijd daarna nog gehad van, hier kan altijd iets gebeuren. Maar voor mij persoonlijk was dat voor mij geen reden om te stoppen met werken. Ik wou niet afgeven. Ik wou niet de handdoek in de strijd gooien. Ik wou gewoon blijven gaan. En ervoor zorgen dat de luchthaven wel terug kan functioneren. Hè? Is het gemakkelijk geweest om erna nog nieuwe relaties aan te knopen, om het zo te zeggen, om te starten, nieuwe relaties te beginnen? Het heeft zeker zijn proces nodig gehad. Het probleem is, zoals ik zei daarvoor, het vertrouwen in andere mensen was weg. Doordat ik zelf psychologische of mentale problemen zat, heb ik heel hard aan mezelf gewerkt. Hè. Dat is een mooie keerzijde, hè? Dat je toch zo verplicht wordt van, now you have to go and work on yourself. Ja. Wat heb je gedaan? Ja, dus door een trauma mee te maken, ben je eigenlijk verplicht om een beetje aan jezelf te werken, prioriteiten te stellen. En er zijn ook positieve dingen uitgekomen. Hè. Ik heb ook geleerd... Vertel me dan. Eerst en vooral, hoe heb je aan jezelf gewerkt? Je gaat veel mensen mee kunnen helpen. Want elke trauma kan op een bepaalde manier. Want je zit hier, je bent duidelijk happy terug, je bent gezond. Ja. Oké, morgen is een zware dag, but you told me, it's okay. Ja. Dus wat heb jij gedaan? What is the secret? Het is heel belangrijk om erover te praten. Hè. Je zou denken, je eigen opsluiten, even je eigen wegsteken, dat oplost. Maar dat lost het niet op, dat verschuift eigenlijk het probleem. Het is heel belangrijk om erover te praten. Met een specialist, een psycholoog. Maar dat mag perfect ook met een vertrouwenspersoon zijn. Hè. Heb jij met een psycholoog gesproken? Ik ben een psycholoog geweest, ja. En kwam dat via mede de staat zelf? Want ik weet wel dat er slachtofferhulp was enzovoort. Heb jij daar ook gebruik van gemaakt? Ja, ik heb gewoon de verzekeringen kwamen tussen, omdat deze dan natuurlijk een arbeidsongeval is. Dus die nodige financiële zaken, die dan werden wel gerecupereerd. Maar ik geloof dat een psycholoog moet dat wel erkend zijn. Dus er moet wel een erkende psycholoog zijn om die recuperatie te hebben. Maar ik heb daar geen problemen bij gehad. Alles is bij jou netjes verlopen. Ja. Je bent goed opgevangen geweest. Ja, dus voor mij persoonlijk is alles gelopen. Wat ik eigenlijk heel positief van ben, is eigenlijk alles goed gelopen. Ik ben heel goed opgevangen geweest. Er zijn juristen geweest die mij ook goed hebben geholpen. De verzekering heeft alle papieren in orde gebracht. De medische zaken werden ook allemaal wel in orde gebracht. Het is een hele papierwerk, hè, dat weten we allemaal. Nee, dat weten we niet allemaal. Ja. Dat weten we niet allemaal. Ik bedoel, wij gaan die shiny... Nee, dat weten we niet allemaal. En ik bedoel, het is one in a lifetime experience. So, ik wil dat niet van jou afpakken. Maar jij bent tevreden geweest hoe dat alles verlopen is. Van de verzekering tot de staat, tot everything. Persoonlijk was dat goed bij jou. Ja, ik ben heel tevreden over hoe mijn zaak aangepakt is geweest. En de nodige mensen stonden er echt klaar voor mij. En nodige expertises die gedaan werden altijd wel in het oog van jij bent ook een slachtoffer gedaan. Dus ik denk dat ook een van de zaken is waardoor dat ik ook nu zo ver ben geraakt, is omdat alles wel heel vlot verliep voor mij dan, persoonlijk. Wat zeg je tegen de mensen die bijvoorbeeld, als jij hebt gezegd, want het is super belangrijk om erover te kunnen spreken, wat zeg je dan tegen de mensen die bijvoorbeeld zoiets hebben van, daar gaat hij weer al. Want je hebt wel van die mensen die zoiets hebben van, ja maar het is gebeurd, het is een ver van mijn bedshow, so when it's over. Maar het is geen ver van jouw bedshow. This is real.
this is happening. Het maakt deel uit van de rest van jouw leven, van jouw bestaan. Hoe ga je daarmee om? Dat de mensen zeggen van, ja maar, hallo, het is wel al 7 jaar geleden, hè? Ja, Talia, dat zijn mensen die het ook inderdaad niet begrijpen. Hè, want dat is mee... wat je hebt meegemaakt, zij denken van kijk, het is 7 jaar geleden, het is erg, maar het is achter ons. Hè. Het wordt tijd dat je het achter je laat. Ja. Maar ik vind die mensen die dat zeggen, dat zijn niet, in mijn geval zijn dat niet dierbaren die dat zeggen. Dat zijn mensen die verder af in uw vriendenkring zitten of verder af in uw leven zitten. Niet uw dichte mensen. Uw dichte mensen weten waar je behoefte aan hebt en die gaan weten, zelfs voor hun, ook al is dat voor hun 7 jaar geleden, als jij behoefte hebt om erover te praten, laten ze erover praten. Wat ik ook echt aanhaal aan mezelf, maar ook aan alle mensen die het hebben meegemaakt, als je behoefte hebt om erover te praten, zeker vast doen. Er is niks mis mee, ook al is het 7 jaar geleden of 10 jaar geleden of 20 jaar geleden. Als je zegt, ik heb het nu wat moeilijk, ik wil erover praten, dat is absoluut normaal, omdat dat iets is dat ons altijd zal blijven volgen. Je hebt het nu over de mensen die het ook hebben meegemaakt. Wat kan je tegen die mensen zeggen? Like, how can we support them? Like, wat moeten we onthouden? Ik zeg altijd van, kijk, de mensen die hebben meegemaakt, kijk hoe ver we gekomen zijn. Hè? Je bent niet alleen. Er zijn nog slachtoffers die het overleefd hebben. Je bent niet alleen. En we zijn er doorheen gegaan, we zijn er door gevochten. Ik heb het een plaats kunnen geven. En ik geloof dat andere mensen het ook een plaats kunnen geven. Maar als het een dag moeilijker wordt, of zelfs een week moeilijker, of zelfs deze maand heb je het moeilijk, is absoluut normaal. En je moet dat niet verbergen of achterhouden of je voor schamen of denken, het is 7 jaar geleden. Dat is absoluut geen probleem mee. So it's okay to not be okay. Inderdaad. Ja, kijk, dit is... Ik wil je eerst bedanken dat je vandaag de tijd hebt genomen om naar hier te komen, om over een trauma-ervaring te spreken die dat heel wat mensen enorm geraakt heeft, die dat toch België ook op zijn hoofd heeft gezet. You know? Zo'n zaken gebeuren, terroristenaanvallen gebeuren elke dag, by the way, hè? Maar nooit zo dicht bij thuis, you know? En het is nu wel dicht bij thuis gebeurd en heeft, denk ik, enorm veel ogen geopend. 7 jaar later denk je dat de mensen nog altijd bewust zijn dat dit zo dicht kan gebeuren? Of denk je ze van, nope, we zijn het vergeten, want we hebben juist de corona gehad, dat was een andere miserie? Ik denk, de mensen die dit mee hebben gemaakt, zijn nog altijd bewust zijn. Bewust van dat dit nog altijd kan gebeuren. Ik denk ook dat we nu in een tijd leven waar dat van alles kan gebeuren. Het is door de COVID ook, nu dat we hebben gehad, is het heel onverwachts wat er eigenlijk in de toekomst kan gebeuren. En ik denk dat iedereen er wel nu bij stilstaat van vandaag is vandaag en morgen is morgen. En er kan altijd iets veranderen.